Vandaag zeker. Journaal. Met vandaag het belangrijkste nieuws. Vastelovendactivisten in Velde. We schakelen over op onze verslaggever. Dinsdagavond 12 uur. De muziek schijnt uit, dat is ons signaal. Braaf naar de hut komt. Zien we hier zitten, we maken zelf wel het kabaal. Breng mij niet naar huis, ik wil nog niet naar huis. Die gevelhocht is het tip, kom protesteren want er is hip. Wie wil vasteloven? Ik wil vasteloven. Wat is vasteloven? Dit is vasteloven. Nog meer vasteloven, altijd vasteloven. Wij zien de vastelovensactivisten en laten ons niet gisten. Plekken ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Vastelovensactivisten, niet negatief maar optimisten. Wegen vroeger geen geweld. Vasteloven is het enige dat telt. La la la, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Dit is het enige dat telt. Dinsdagavond 2 uur. De ME-tijd klopt. Hoor gij dit nog heer? Ze stormen binnen in Polonaise en drinken met ons een glas bier. Breng mij niet naar huis, ik wil nog niet naar huis. De kies zelfs gooien zin, kom protesteren want er is zin. Wie wil vasteloven? Ik wil vasteloven. Wat is vasteloven? Dit is vasteloven. Nog meer vasteloven, altijd vasteloven. Wij zien de vastelovensactivisten en laten ons niet gisten. Plekken ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Vastelovensactivisten, niet negatief maar optimisten. Wegen vroeger geen geweld. Vasteloven is het enige dat telt. Wij zien de vastelovensactivisten en laten ons niet gisten. Plekken ons vast aan het buffet. Deze plek is door ons bezet. Vastelovensactivisten, niet negatief maar optimisten. Wegen vroeger geen geweld. Vasteloven is het enige dat telt. La la la, la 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 la. La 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 la. La la la, la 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 la. Dit is het enige dat telt. Elke dag hetzelfde. Hebben die niks beters te doen?